Zaak Erix Adventures voor de rechter. Vandaag om 2 uur wordt de zaak behandeld. Die is aangespannen door het bedrijf van Erix ATV Adventures tegen het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Het bedrijf dat al jarenlang excursies aanbiedt, rondritten aanbiedt voor toeristen die op een bijzondere manier Curaçao willen leren kennen. En dat gebeurt vaak via all-terrain vehicles. Die kunnen dat via Erix Adventures doen. Het is ook een hele populaire activiteit voor toeristen, blijkt uit alle onderzoeken. Nou, de plek waar ze zaten, op Bapor Kibra, daar mogen ze niet meer langer blijven. Daar zaten ze illegaal voor, het ministerie. Maar Erix Adventures wil dat er een duidelijke oplossing komt, zodat ze verder kunnen gaan met dit voor het toerisme van Curaçao belangrijke werk. Opvallend is dat de ondernemers van het project Tierra del Mar, dat is het project waar Erix Adventures op zou zijn geplaatst. Hè? Dus die moeten weg omdat het project verder uitgewerkt wordt. Nou ja, die zouden ook bij de rechtszaak gehoord willen worden. Het belooft dus een interessante bijeenkomst te worden. Vanmiddag om 2 uur. En volgende week vertellen we u er meer over.